Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Het wordt een klein maatje, hè? Even het seizoen. Ja, is dit... Ja. Dit was er 4. Ja. Ja. Het seizoen begint weer. Sneeuw hebben we de eerste dagjes weer. Ik heb nou nog pilletjes dinkies, moet ik nog maatje. En dan is hij weer 100%. Hij is elektrisch. Ja? Dus dat is ook wel mooi. Dus ja. Ja, maar het is een enorm lang ding, of net? 40 meter. En maar 44 man op. Het weer de eerste rondvaartboot. Hij komt uit 1960. De eerste rondvaartboot in Alkmaar. En dan rek hem op een werf hebben we gekocht daar. Maar zul je nou nog te varen? Wat? Zul je nou nog te varen? Ja, had je een stukje varen willen, dat vind ik het best. Nou, het is mooi waar. Maar hoeveel man ben je? Met die treien. Nou, moet je 30 euro in de boezen. En dat moet heel goed uitzien, hè? Nou, het zit even met de boot hè. En de wien op een kop, hè? Ja. En ik heb net een boeschroef. Ja, er zit geen gewicht in. Dus hij is heel licht op de wien. Ik heb er al 44 man in, dan reageert het beter. Dus juist het wel, hè? Als je nou hem wil. Nou, meestal vaar ik dan een rondje van Oorloeren. Ja. Die is de medisch en toen is de medisch. Dat zijn verse dagen. Maar hoe best die ze bij kwam dan? Nou, dus hij ging toen uit werk. Ze bij een taxibureau van de Blijs uit Makkum. En die is 20 jaar in het werk gegaan. En hij heeft hier geen hobby's. Toen hebben we gezegd, nou we kijken in boot. Dan hebben we geen taxis uit het water. En dan gaan we toeristen varen. Nou ja, zo hebben we dat nog 20 jaar. Ja. Ja. En bevalt het? Ja, maar het is prachtig. Ja. Ja, het is wel een uitlaatklepje. Zo zit ik op kantoor. Of ik rijd in de taxi. Maar die is de middags en toen is de middags, dan ben ik mijn dagen wel. En in de weekend. Ja, dat is hartstikke leuk, hartstikke gezellig. Ja, maar hij staat nog wel een keer vrij? Nou, weinig. Vrij nemen, vrij vregie. Ja. De baas. Nou, dat gaat vrij vlot altijd. Ja? Ja, ik ben beste baas. Ja. Is dat de Ja. vrouw of horen? Nou, ik. Ja. Nee, de vrouw, maar ik ben zelf ik eigenaar van het taxibureau, dus dan is dat makkelijk ontevreden. Hier hebben we het oude tegelaar, hè, hier. Maar is het altijd leuk, de meesken? Ja, meestal ben op vakantie, die had dit plezier. Ik heb er nooit in je maai maken die het net leuk vond. Die al die 20 jaar net. Hoi, Han. Nou, zo. Dit is de TX33. Die vaart ik Ja. voor mooi toerisme. Nou, ik hoop dat je hem kan houden, hè? Dat het mooie stukje maken. Ja, Ik zeker. zou zeggen, kom eens een keer langs. Doei. Met de familie, of met het bedrijf, of met Omroep Friesland. Nou, waar weet. Laat ik je met het mooi even van maken zijn. En dan kan ik nog wel even stadskuiken waaien. Of een dwarpskuiken. Sure. Nou. Oké, Nou, super. Dankjewel. bedankt.